Oh, dat gaat wel Een groepje leerlingen van het CSG Liutger in Burgum organiseerde een tierstje een badeinde race. Tijdens de talentontwikkelingslessen woen ze haar een inzetten voor World Servants. Het doel van de talentlessen binnen om aan de slag te gaan met vaardigheden. Soms organiseren, ja, dat is net niks. Dus daar gaan ze een hele hoop van leerd. En ondertussen zetten ze zich in voor het goede doel, want de opbrengst gaat naar World Servants. We hebben al meerdere acties die met deze squallen. We hebben vooral een sponsorloop gehad, mijn klasjouwer. En we zijn eigenlijk door squallen hebben wat contact gehad, omdat ik hier zelf ook op squallen zitten ha. Dus we dachten, misschien kunnen we hun vregen om wat acties te doen om yield op te helpen. In het totaal binnen er 200 badeindjes verkocht. Deze ging een tijdje het wetter in bij het zwembad in Burgum. En voor de eerste 19 eindjes die het oer de finish kwamen, lei een prijskleer. Een taart en een riles, jast en een avontuurbon. En hoe is het voor jullie om je hiervoor in te zetten? Ja, best wel bijzonder eigenlijk. Ja. Toen helpen ze wel heel op voor bij die straks een squallen krijgen. En dan helpen ze met mij. Met een totale opbrengst van €250 zullen ze in augustus richting West-Afrika om daar haar bijdrage te leveren. We beginnen met een groep van 11 mensen het eerste maar. En in totaal geven wij ongeveer 30. Dus uit Zwaard kinderen meesten mij en uit de oordeel van Nederland. En dan geven meisjes aan, geven dan lokaal bouwen voor kleuters. Ja, in Sierra Leone.